Oké. 1, 2, 3. Ja! Dit complex, om even precies te zijn, daar bedoel ik mee deze kerk, het Augustianum en de studentenkapel gaan straks het leven in onder Domus Tela. Een plek van ontmoeting, een plek waar je blij te samenkomt en waar je welkom vond. En het is bijzonder eenvoudig. Dat woordje Domus vervangt huis. Het is het mooie klassieke woord voor huis en allitereert met Dela. Wij denken dat we enerzijds dat fantastische monument weer tot glorie brengen, het renoveren en laten zien wat de eigenlijke kwaliteiten van het hele monument zijn. En tegelijkertijd willen we een soort uitdagende verhouding met het nieuwe maken. Aan deze drie begrippen, het monument, de ceremonie en de stad. Want samen vormen ze de eigenschap en de kwaliteit van het complex. Letterlijk is dit een plek waar iedereen kan komen en genieten van wat er is. Maar een plek die ook uitnodigt om er doorheen te gaan en nog veel verder te gaan. We dragen het over aan de Dela in het vertrouwen dat die de lijn door zal trekken waar we hier altijd mee bezig zijn geweest. Mensen bij elkaar brengen, verdieping en bezinning. Het geeft nieuwe leven, nieuwe energie aan deze kant van de stad. We kunnen niet zonder verbeeldingskracht en daarom vind ik het heel goed dat de metaforen tijd, licht en hart als het ware een soort besturingssysteem zijn. Bijna het oudste stukje Eindhoven. Maar nu opgesloten en dan Dela die dat openzet met de combinatie moderne bouw en met respect voor de bestaande architectuur. En dan Domus Dela, ik vind het briljant, het zegt precies wat het moet zijn. Ik vind het een geweldig plan en ik vind het een echte aanwinst voor Eindhoven. Het wordt een, naar mijn idee een heel mooi, romantisch, ceremoniële plek voor de stad, dat kunnen we echt gebruiken.